Dit jaar was het een feestelijke editie van Fortbom. Fortbom mocht namelijk 10 kaarsjes uitblazen. Het was de 10e editie en deze ging niet ongezien voorbij. Pret voor het hele gezin. En Morso TV was er zaterdag eventjes bij en laten u wat meegenieten. En ja hoor, de boys van Waterlink zorgden voor een lekkere verfrissing. Komen jullie hier mooi laten maken? Ja. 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 Voor naar een feest te gaan? Nee. Nee? Nee. Dat zal er toch vanavond niet af moeten, zeker? Denk het wel. Oh, dat is spijtig. Ja, dan moeten aan papa en mama vragen of je lang mag opblijven vandaag. Dat gaat niet, want wij blijven bij iemand anders logeren. En wij gaan een paar nummertjes kiezen. Is er iemand van jullie die graag eentjes vist en een nummertje wil kiezen? Stoffel, die gaat nu trommelen op de roffelen op de trommel. En als er niemand naar voren komt, dan ga ik het kiezen. Klaar, klaar, doe maar, ja. Is er iemand die, dames en heren, vandaag voor de roodvonkband een nummer wil kiezen? Want dat is heel plezant. Kom erbij, jopla, joppelibata. Nog dichter, dichterbij, ja, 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 ja. En het winnende nummer is, dames en heren. Dankjewel. Au. En het volgende nummer is... Oeh. Ja, au. Dat is echt au. Dat is heel pijnlijk. Liters cola, Fanta, iced tea. Eén snoepje, dat kan toch geen kwaad? Nee, dat kan niet. Nee, niet doorgaan, zegt mijn vader heel kortaf. Nu niet snoepen, we gaan eten. Leg dat terug of ik word kwaad. Heel mijn zak zit vol met erop. Kauwgom roos achter mijn oor, die bewaar ik voor wat later. Het zakje zit net zo lekker. Heb jij vandaag je al geamuseerd? Ja, je mag ook ja zeggen. En hoe vond je de molen hier speciaal? Ik vond het wel spannend. Het was wel spannend, hè? Al die grote beesten, of wat zijn dat allemaal? Al die grote zakken. En wat heb je nog gedaan vandaag? Bij mijn oma gewerkt en ik heb dit. Oh, een tattoo! Amai! Allee, ik hoop dat je nog veel en ook